Fantastische uitslag. Dit liet even het beeld zien van hoe belangrijk het mensen het nog altijd vinden dat er een standvastig bestuur is. We hebben een lastige rietsperiode voor ons, vooral voor de oppositiepartijen. Nou, dit jouwt maar weer aan hoe belangrijk het mensen een goed bestuur vinden en dat er altijd een channel wijzen moet. Je zegt van, nou, je hebt een sterke achterban dat je altijd op rekken je kinderen. Ja, en dat juist ik bij waarom in onze campagne. We hebben een prachtige mooie campagne hebben gedraaid. Met een geweldig team. Ik kan altijd zeggen van we hebben zo'n 20 listloekers. Het gaat bij ons gaat het net altijd het gaat om een inhoud. Het gaat net om de verpakking. En daar zetten we heel bord op in. En dat is juist in onze campagne waarom hoe we daarmee omgaan. We hebben een machtig mooie campagne gedraaid. Net alleen het CDA en Antimariel. Want dan wil ik mijn collega's, andere CDA-collega's uit heel Friesland, wil ik daar dank voor zeggen. Dat we echt bij Sjenlitten hebben, waar we mijn kwander voor stammen. Dus het van, nou ja, haar bot campagne viert. Is die campagne de oren dat hij hem ergens oors op inzet? Of ben je hem juist hetzelfde koersfarm bluwen? Nou ja, we hebben natuurlijk wel extra op let gehad, is dat we met name de kanaal binnen social media, want dat is Joden en Dij, met name bij de jeugd, en die moest echt bereiken. En daar zijn we er echt voor. Dus het is net zo dat we er net meer binnen voor de oudere mensen, maar we zijn met name bezig, en dat vierde de mensen wel eens, dat we bezig, wie ben als het ware. Nou ja, ik zal net zeggen dat we het Griekse voetvolk binnen. Maar wie zijn wel de mensen die het beleid bepalen voor de jeugd en voor de langere toekomst. En daarom ben ik blij dat die opkomst op nee zo goed had. Want het had wel eens oors geweest. Dus daar ben ik heel blij mee en daar danken we de kiezers voor dat ze op nee voor onze partij gekozen hebben. Ja, ze van, nou, de kiezer had opnieuw weer voor jou kiezen. We hebben nu 4 zitten, als ik het, je kunt het rekken, je op 4 zitten, als ik het goed begrepen heb. Maar ja, de vorige rietverkiezing zien er 5. Dat is er wel in je minder, dus ergens ben je misschien een paar mensen kwijtrekken. Ja, dat is zo. Maar dat komt ook omdat er andere partijen natuurlijk nog mee doen. En dat is juist toch dat die, dat is ook een geluid. En dat is ook een democratische recht voor het mensen hebben. En ja, dus juist toch dat ook andere partijen, die hadden daar echt over van. Er zijn eigenlijk maar een paar die het echt gewonnen hadden. En dat is met name de FNP, die had er gewoon een zit bij gekregen. En dus juist gewoon dat de VVD, die vloot er gewoon uit. Dus ja, daar kerst niks aan doen. Dat is mijn dealen maar. Zij is nog een keer. Je zijn krijgt van, nou, we bezieken de jongeren er heel erg bij te krijgen. Naar je partij, BVNL, die had in je zit. Denk je dat mensen misschien toch daar naar zeggen, daar hun heil in zochten, dat je daar mensen van verlenen binnen? Nou, dat weet ik eigenlijk net. Het is, door juist in de landelijke politiek juist het wel eens dat het echt een channelhoed is. En dat mensen eigenlijk net niet eens weten waar ze op stemmen. Maar dat ze gewoon helemaal wars binnen van de leidende politieke partijen die dat altijd voor het zeggen hebben. Dus ja, zeg maar, ik weet het net. Ik weet in ieder geval net wat hier in Dantemodel daar de oorzaak van West had. Kan ik je net vertellen. Dat is Dantemodel overwegend christelijke gemeente. En dat lukt ook. In enige gemeente werd SGP ook mooi doet. Dus Jo maakt het wel hard van een achterban die altijd achter je stem loopt liepen. Ja, zeker. Die maakt het, de christelijke partijen die ben hier in Dantemodel ben die inderdaad heel bord van belang. En dat juist ook weer dat de SGP, die wint ten opzichte van de vorige verkiezingen, wint die toch een aantal stemmen. Net dat het bijdraagt had daar een extra zit, maar zij is wel, daar zijn we wel afhankelijk van.